Shaya. Hey. Bah. Hey joh, ik ben toch geen hond. Gekkie. Aan het rol. Hey. Kies. Hey. Zo. Is. Grote vent. Grote vent. Hey. Grote vent. Ja. Wel, het is officieel. Vanaf april komt er weer nieuwe afleveringen van Horses at the Fence. Vanaf half april dus. En dit is Shaya. Dat is Demre. En die daarachter staat, dat is Whisper. En het zijn allemaal heertjes, hè? Alleen deze is wat met de heertjes, want ze kunnen geen foto's meer maken. Oh, geen vele tijd meer voor jullie. Zo. Hey, ik weet niet wat de Shaya allemaal aan het doen is, maar... Oh, wat ben je aan het doen? Wat ben je aan het doen? Is. Shaya zit merkwaardige dingen te doen. Is, wat jij moet doen, man? Huh? You big boy. Oude Snuffy. Oude Snuffy. Ja, je bent een oude Snuffy. Ja. Shaya. Ja, je bent goed. Ja. Oh, iets meer in de zon. Oh. Oké. Nou, ze zijn hier allemaal bomproef, want ze kunnen tegen de tractor. Ze rennen niet hard weg. Nou, Whisper. Shaya. Is hij? Nee? Whisper. Whisper, kom eens. Nee? Whisper wil niet komen. Dus die denkt bij zich eigen van kijken, maar lekker met z'n allen. Ja. Wat kijk je naar? Ja? Wat hoor je? Wat hoor je allemaal? Wat hoor je? Shaya is geïntrigeerd door een flesje wat ik in mijn jas heb. Niet aan mijn camera bijten. Ja, aan mijn andere camera bijten. Ja, het is toch stout? Ja. En nou weer aan een flesje wat ik in mijn jaszak heb. Jongen. Shaya toch. Is ie? Is ie? Is weer gaan snuffelen.
Wat ben je allemaal aan het snuffelen? Huh? Ja. Oh, je hebt het takje weer gevonden. Ze denkt dat ze een bever is of zo. Ja, wat erin gaat moet ook weer eruit, hè? Een takje te eten. Gekkie. Gekkie, een takje te eten. Je bent toch een bever? Je hebt toch geen takjes? Ja. Ik weet net helemaal wat het is, joh. Oeh. Ja, het zonnetje schijnt. Het is een mooie dag. Hij wil erbij, maar hij kan niet. Jij kan niet achter het hek komen. Nee. Ach ja, dan maar weer knabbelen. Hè. Dan maar weer knabbelen.
Nee, het doet geen pijn. Even knabbeltjes. Hey, hoe is het? Hey, hoe is het? Ik heb weer bezoek. Bezoeken. En hij geeft het maar niet op. Oeh, niet doen. Oh, niet doen. Hey. Hey. Niet aan mijn flesje. Oeh, niet aan mijn flesje. Stout. Oh. Oh, er was een hond. Off camera. Hey. Gefascineerd door mijn flesje, hè jij? Ja. Auw. Hey, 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 hey. Oh. Ja, ja. Oh, een idee. And what's this? Hey! Oh, ik dacht dus dat hij met me mee zou gaan. Maar normaal doet hij dat. Hies! Hies! Hoi! Niet doen. Niet doen. Niet doen. Ja, oké dan. Nou ja. Wat ik wilde hij dus niet. Oh wel.